geheente dus geleerd. Met zijn 10 geboden, liefste niet verkeerd. Al wordt met dat gevregel, verstandig onbereid. Houdt u niet de cup in, maar houdt u wel van in. Met die goeie mens, dat moest u weten. Had van de Ambras nog één gebod vergeten. En daarom willen veel moederen hetzelfde gebod komt proclameren. Die mocht vastelavond vieren. En dat ieder jaar opnieuw. En dat laagste loes verleren. Maak plezier met allerlei. Vergeet nu al dat flauw gezangel. En groei die flink te doen. Doe met al alle gele wauw. En geniet van ieder oor. Als ze doet zo wie is, tot 4 naar boven gaan. Dan staat in ding van 6, weer verbeteren staan. Want als hij in zijn boek loert, dan wat geschreven staat, garandeert de rust tot den hemel open gaat. Mozes had dat in de tijd vergeten. Met het 11e gebod maakt ze genieten. En